Wethouder Age Hartsuiker van gemeentebelangen op het Jereveen is bot van slag door alle opscoor hoe het uitlekte mailverkeer. Hij zit voor eerst ziek thuis. Hartsuiker zei verder te wollen in de politiek. De wethouder waard Einvlieden weekend trok burgemeester Van der Zwan vregen om uit te treden, omdat er een stuk van de gemeente via een van de rietsleden van gemeentebelangen lekt wie. Staatssecretaris Dekker had de bezuinigings op de regionale omroep maar een ier opschoot. Ze hielden over van oud 2000 centje. De Tweede Kamer had in het jestakkoord besloten dat de bezuinigings van 100 naar 50 miljoen euro ging. Dat budget voor de regionale omroepen dat ze geen 24 maar 20 miljoen bezuiniging matten. Goed 10% van het budget. De politie heeft een 22-jarige vrouw uit Ljouwert aangehouden die het verdacht werd van babbeltrucs en streetroof. Zo'n begin september kregen de politie 34 onjeften van babbeltrucs. De slachtoffers waren het meest oudere meisjes. Als ze erin litten waren, namen ze laptops, jild en telefoons mee. In Ljouwert hebben ze toen de aanhouding geen nieuwe onjeften meer west van babbeltrucs. De kans is groot dat de prijs van een zwembadkaartje hier bij een prottenzwembad omheen gaat. Dat heeft te krijgen, maar het duurder worden van het Lieringwetter. Een Kamermeerderheid stiepelt het kabinetsplan om de belasting op Lieringwetter te verhegen. Joen en vannacht ligt de Rijn, het wordt een gratis 5 en de noordwestenwind is letter vrij krachtig. Morgen een soort bewolking, maar ze is Rijn, maar letter wordt het droog. Het wordt 8 graden en de noordwestenwind is matig en vrij krachtig.